Roger, familie, vrienden, supporters, sympathisanten, geachte genodigden, allemaal welkom op deze schitterende locatie, een zon over Houten Huismanhoeve, voor een al even schitterende aangelegenheid. Daarnet hebben de mensen van het Plattelandcentrum meer dan 150 rugnummers uitgereikt voor het wielerpeloton dat hier vandaag verzameld is om hulde te brengen aan een van de grootste kampioenen uit die lange, rijke wielergeschiedenis. Het is een wielerpeloton die 10 jaar terug ook in cultuurcentrum De Herbakker was, toen Roger 60 jaar werd. En ter die gelegenheid werd er een nieuw boek op de markt gebracht. Daarin schreef de burgemeester van Eeklo, Koen Loete, enkele mooie woorden neer. Ik heb die gestolen voor vandaag en ik zou die graag met jullie delen. Het omschrijven van de persoon en figuur van Roger de Vlaeminck in enkele woorden is onbegonnen werk. Laat ons daarom gewoon stellen dat we fier zijn dat Roger de Vlaeminck onze sportambassadeur is. Tot op vandaag inspireert hij menig fietsliefhebber en wielrenner. Zijn ongedwongen stijl, zijn niet altijd in dank afgenomen, maar meestal heel rake analyses, en vooral zijn thans nog steeds parate, fysieke en mentale présence laten ons met ontzag naar hem opkijken. Vrienden, we zijn 10 jaar later en ik meen met stellige zekerheid te mogen stellen dat die woorden ook vandaag nog altijd van toepassing zijn. Roger, voor uw verjaardagsgeschenk denk ik dat we u niet beter kunnen wensen dat wanneer we hier binnen 10 jaar terugstaan, wanneer je 80 jaar wordt, dat we terug die woorden mogen voorlezen en terug mogen stellen dat ze nog altijd van toepassing zijn. In naam van al uw vele vrienden en supporters wens ik u dat in ieder geval van harte toe. Volgend jaar, op 25 februari 2018, is het exact 50 jaar geleden dat twee broers op één en dezelfde dag wereldkampioen waren. In Luxemburg. Roger in de voormiddag, wereldkampioen bij de amateurs, zijn ons jammerlijk veel te vroeg ontvallen broer Erik. Enkele uren later deed hij datzelfde huzarenstukje over bij de profs. Ik denk dat het gepast is dat ik ook Erik vandaag in je hulde betrek. Het was de broer van Roger. En sedert die dag is het wielersprookje van de gebroeders de Vlaeminck eigenlijk begonnen. Ze hebben ons zoveel mooie dagen doen beleven. Erik en Roger die hebben samen Eeklo op de wielerkaart gezet. Zij hebben ervoor gezorgd dat heel wielerminnend Europa Eeklo kent als wielerstad. Ik ga het uiteraard niet langer trekken, want we hebben dus nog een mooi programma. En ik zou dan nu graag het woord geven aan mevrouw Aniek Willems, provincieraadslid van Oost-Vlaanderen. Alsjeblieft. Nu, om uw verjaardag te vieren, Roger, hebben we een verrassing voorzien. Maar geen kassei, u hebt er al vele.
geen kassei, maar iets dat veel luchtiger en wellicht toch even bestendig is. Namelijk een gedicht. Onze plattelandsdichter, Paul de Metz, bekend onder andere omdat hij in 2012 de Herman de Koningprijs, een van de belangrijkste poëzieprijzen in ons taalgebied, ontvangen heeft, heeft het geschreven. De zon schuift over de velden als een peloton. In de aarde wordt nieuw leven verpot. Je vertrouwt meer op fruit dan op God. Ik lees je littekens. Je hand een foliant. Asfalt in je elleboog gebrand. Nooit je laten meedrijven. Zelf koers gezet. Je wist hoe de schaduw altijd haar messen wet. In Zwitserland nam je van Merckx 3 maal op 1 dag de maat. Roubaix maakte je levensgroot. Maar het paradijs, als het al bestaat, ligt hier, klein tussen ons in. Raverschoot blijft je vruchtbegin. Ruggiero sei polemico. Een kei die je verder blijft stoten om je voorsprong op de dood te vergroten. Zo zal je demareren tot het beeld bevriest. Wie stilvalt, verliest. Alsjeblieft. Maar dan nu de vierde van vandaag, Roger, naar voorvraag die het geschenk zal overhandigd worden door provincieraadslid mevrouw Annick Willems. De volgende spreker, beste wielenvrienden, is schepen van sport in Eeklo, Dirk van de Velde. Maar ik zou hem eigenlijk liever aankondigen, want ik denk dat dat ook nauwer de waarheid aansluit, dat hij hier vandaag is als bewonderaar en vooral als goede vriend van Roger de Vlaming. Dames en heren, schepen van sport van Eeklo, Dirk van de Velde. Ik wil zeggen dus dat Koen Lutte verontschuldigd is, burgemeester van Eeklo. 10 jaar geleden was het een fantastische viering, vooral door de inzet van Mark en ook van Koen Lutte. En er is naar verwezen, we hebben een prachtige viering gehad in de Herbakker. Nu gaan we het in schuifjes doen, het is al vermeld. Hier vandaag, ook 14 mei, wordt de route ingereden. Dan de Vlaamse Grimpeurs gaan op 2 september ook een Roger de Vlaming klassiek rijden. 26 kasseistroken, waarschijnlijk enkel met 5 sterren, zelfs in Nederland komen ze. En dan is er op 21 juli... de retrokoers, die ook wordt opgehangen aan de naam Roger de Vlaming. En ik denk de retrokoers, 21 juli, mijn broer Ken is er ook al actief geweest. We hebben ons daarvoor ingezet, als het maar retro is. En af en toe ook een keer de medici erbij. Het fietsen hier vanuit de Huismanshoeve en ook de viering achteraf werd door iedereen gesmaakt. En ik denk dat daardoor de Huismanshoeve nog meer op de kaart wordt gezet. En ik denk dat dan nu stilaan tijd geworden is om jullie nieuwsgierigheid te bevredigen en we zullen de tentoonstelling nu openen in bijzijn uiteraard van Roger de Vlaming. Dames en heren, bedankt voor jullie aandacht en ik hoop dat jullie zich nog verder en vast amuseren hier op de Huismanshoeve. Dank je wel. Dat ben ik echt gek.